Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F123 My Team Career Mode. Mijn naam is Gianant Schraven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 14 hier in Qatar. Een nieuw circuit dus op de kalender. Ook voor ons dus een nieuwe race, omdat we er nooit eerder op hebben gespeeld. Heel interessant. 27 punten in totaal, staan 2 punten achter Pierre Gasly. Die heeft er 29 dus. Maar heb je die vorige video gemist, zou ik die eerst even terugkijken zodat je deze dus gaat zien. Dat kan recht boven het i'tje. Klik erop en zet die aflevering verschijnen. Maar het allerbelangrijkste is gewoon, ben jij nog niet geabonneerd op mijn gamekanaal? Gewoon even doen. Abonneer je vooral voor meer wekelijkse F123. My Team Career content elke zaterdag en zondag om 1 uur een video. Moeten wat componenten gaan vastleggen voor de regulatieverandering die eraan zit te komen voor volgend seizoen. Gaan we dan ook gelijk even doen. Contractonderhandelingen doen we later wel. Even een rivaal kiezen. Esteban Ocon dus. The department wants me to pass on their thanks for helping out. En dan spoelen we de tijd eventjes door. Komen een aantal updates binnen. Nou, alles dus. Goed gegaan en op naar de kwalificatie. Zijn we aanbeland bij Q1. Kijken of wij misschien een aantal plekken kunnen gaan stijgen in posities. Q2, ik verwacht dat het heel lastig gaat worden om dat te kunnen halen. Ook op dit nieuwe circuit namelijk. De eerste bocht verloopt niet zo lekker, schiet al te ver door omdat we de apex daar hebben gemist. Langzame bochten even nemen. En hebben we daar volgens mij Richard Verschoor rijden, achter ons. Zitten elkaar daar een beetje in de weg. Maar goed, geen probleem, hebben we alsnog die tweede run die we kunnen doen. En wij laten een P9 noteren. Verschoor sneller gegaan dan onszelf. We kunnen ons hier misschien nog wat gaan verbeteren, maar daar zat een Aston Martin in de weg. En deze ronde breek ik af. Vanwege Lance Stroll die daar in de weg reed. Einde van Q1. Nog steeds een P22 achter onze naam. Wij gaan even kort in besparingsstand om zoveel mogelijk vermogen op dat rechterstuk mee te nemen. DRS dus geopend. En dan gaan we kijken wat deze ronde ons gaat opleveren. Verschoor op P21. Prima eerste bocht. Winnen al gelijk wat tijd goed. Op onze eigen tijd dus. 3/10 al eronder. Vlag hangt uit in Q1. En wij zijn 1,7 seconden sneller gegaan dan onze eigen tijd. Maar is het genoeg voor positieverandering? Nee. We blijven op P22. En dat betekent... ja, dat wij we verliezen gewoon... wat is het? Bijna 2 seconden op Nick de Vries. Jammer, maar helaas. Volgens mij had iemand ook nog een 5 seconden straf. Valtteri Bottas, die start op P19. Ben benieuwd wat dat dan gaat opleveren met de gridstraffen. En waar wij zo meteen daadwerkelijk staan op de startgrid. Maar eerst nu voorbereiden voor de race. Forget pit stops, forget fuel management. It's pedal to the metal all the way here as we get ready for today's sprint. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's sprint. What a qualifying yesterday for George Russell. He'll start today's race from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Leclerc,
Sainz, Perez, Norris, Fernando Alonso, Gasly, Ocon, Oscar Piastri, Stroll, Bottas, Albon, Magnussen, Joe, Tsunoda, Hülkenberg, Sargeant, Richard Vasseur, De Vries, and the Professor. Which of these drivers will get pole position today? We will soon find out. A warm welcome to Anthony Davidson, who is beside me in the commentary box today. Joined once again by former Formula One driver Anthony Davidson. And they've had a lot of on-track incidents recently that could leave them low on confidence. It's not an ideal situation by any means. When you get into a bad run like that, there's always a risk of frustration creeping in, which can cause more mistakes and locks you into this vicious cycle. Hopefully today they can get through turn one cleanly and stay calm for the rest of the race. Helemaal vergeten te vertellen dat er dus een sprint in de video zit. Dat is dus deze korte race, 7 ronden lang op de zachte band. Neem er wat extra brandstof mee om wat harder te kunnen pushen. En dan gaan we gewoon beginnen voor de formatieronde voor de sprint hier in Qatar. Aflevering nummer 14 gaat zometeen beginnen. Maar eerst de banden opwarmen, de remmen opwarmen. En zodra wij bij de gridpositie zijn aanbeland, dan is de vraag, komen wij goed of slecht in onze positie terecht? Nou, niet te hoog gaan met de revs, zegt de engineer. En dan komen we aan bij het einde van de formatieronde. Lewis Hamilton staat al in. Sorry, George Russell staat al in positie voor de sprint. Wij komen zo meteen ook in onze positie. En dan gaan we gewoon beginnen voor de sprint hier in Qatar. Aflevering nummer 14 gaat beginnen met onszelf op P22, verschoren op P20. De lampen gaan aan voor 7 rondes lang racen. En ze zijn uit en we zijn onderweg en komen heel goed weg. De Vries al slecht weg, Verschoor al slecht weg. En wij pakken gelijk 2 posities in een paar meters tijd. Eerste bocht aan de buitenkant bij Hülkenberg lukt niet zo. Alhoewel, lukt misschien wel. Binnenkant blijven zitten en dat is P19. Dat is de vraag. Hülkenberg zit er aan de buitenkant, zie ik. Heeft daar een betere exit en is er wel voorbij. Helaas Verschoor. Proberen wij er af te knijpen. Lukt helaas niet. De Vries kijkt bij ons aan de binnenkant. En wij gaan naar wijd. En Nick nog niet naar P21. Daar vallen we Hülkenberg en Verschoor weer terug aan voor positie. En dit keer is het echt P19 voor ons. Goed gedaan. Op naar Guangyu Zhou en Logan Sargeant. Ronde nummer 2 als Hülkenberg ons is gepasseerd. Hetzelfde geldt voor Ries Verschoor hier aan de binnenkant. Lukt dat? Dat lukt, maar we raken elkaar daar wel. En Verschoor is er dit keer wel helemaal voorbij. Proberen nog terug te komen aan de binnenkant. Lukt helaas niet. De Vries nu kijkend bij ons voor P21. Wij gaan daar een beetje wijd op. De gele broodjes. En dat is grind. Op de banden. Hebben het gewoon lastig op deze circuit. Op deze baan dus. Ronde nummer 3 is het inmiddels. Als de Vries bij ons is toegereden. En gaat misschien aanvallen. En is er voorbij. Maar nog niet. Wij remmen dat gat dicht naar de eerste bocht. De Vries probeerde nog aan die buitenkant. Raken elkaar daar. Is er nog niet voorbij. Wordt daar helemaal wijd geduwd door ons. Maar houdt voet bij stuk. Dit keer binnenkant voor ons uit laten lopen. En nog steeds is het P21. We gaan daar wel wijd bij de hele linkerknik. De Vries kan misschien terugkomen. Nee. Russell wint de wedstrijd in Qatar. Wint de sprint dus, beide na P21. Teleurstellende race. De Vries is ook teruggezakt
tot 2,2 seconden achter ons. De score ruim 15 seconden voor ons geëindigd. Teleurstellende sprint. Hopen dat het beter wordt tijdens de hoofdrace. Kijken wat we dan kunnen gaan doen. Jammer, maar helaas. En Russell krijgt driver of the day. Goed gedaan van de jonge Brit. Russell dus op pole voor de hoofdrace. Pakt de overwinning in de sprint. Verstappen naar 3. Hamilton 2. Dat betekent Verstappen en Hamilton. Verschil 32 punten. Dus het wordt nog close tussen die twee. Wij dus op P21. Op naar de hoofdrace. Welcome back to Qatar. We had a year off due to a small footballing tournament in 2022, but it's back to Formula One right now. The Sail International was built in 2004, 3.3 miles, 16 turns with just one DRS zone, but it's a long straight and there's plenty of high-speed overtaking opportunities through the corners. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. George Russell will begin today's event in pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Leclerc, Perez, Sainz, Norris, Fernando Alonso, Gasly, Ocon, Stroll, Tsunoda, Joe, Hülkenberg, Sargeant, Bottas, Richard Vachon, Oscar Piastri, the Professor, De Vries, Magnussen, and Alex Albon picks up the last spot on the grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Anthony Davidson joins me again for the race today. And they can do it for sure, as long as they don't dwell too much on the position. At the end of the day, there's only one way to go racing, and that's to give it everything you've got. Either your best is good enough to stay in the hunt, or it's not. There's no point giving any less than 100%. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Nou, stel me niet teleur, zegt de ingenieur. Hopen dat we dat ook vandaag niet kunnen gaan doen. Moeten een goede start hebben tijdens de race. In de sprint kwamen we gewoon snelheid tekort. Hopen dat dat in de race wat minder is, maar je weet het maar nooit dus. Strategie is denk ik soft medium. 20 rondes lang racen. En nemen gewoon wat extra brandstof mee om wat harder te kunnen pushen. Geen regen voorspeld. Ook benieuwd wat Richard Verschoor kan gaan doen in zijn auto. Want hij was in de sprint enorm snel. En dan gaan we gewoon beginnen voor de formatieronde. 22 ronden brandstof mee aan boord. Starten op P19. Magnussen en De Vries hebben volgens mij een penalty gepakt. Scoort dus op P17. Piastri op P18. Wij dus op P19. De Vries op P20. Magnussen op P21. En volgens mij rijdt Sargeant helemaal achteraan. Banden dus opwarmen, remmen dus opwarmen, motoren dus opwarmen, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Jullie weten het volgens mij al lang dat we dit elke race doen. Even oppassen dat we Piastri niet hebben geraakt. En dan komen we aan bij het einde van de formatieronde. Gaan ons voorbereiden voor de hoofdrace. En komen goed in onze gridslot terecht, terwijl de controller even is uitgevallen. Maar de FIA bestraft daar ons door wat ons naar achteren te zetten. Goed
geen paniek, geen probleem. We gaan gewoon beginnen voor aflevering nummer 14. We starten op 1.19 in de grote prijs van Qatar en de lampen zijn uit en we zijn onderweg. En komen goed weg. Beter dan Oscar Piastri. Verschoor zit tot klem. En daar kijken we al aan de binnenkant bij heel veel rijders. Kunnen Hulkenberg daar net niet aanvallen. En Jo zit weer terug te kijken bij ons. Hebben Bottas geraakt. Jo nog steeds aan die binnenkant. Is er nog niet voorbij. Ronde nummer 1 nog steeds. P15 op dit moment. Zit een klem achter Nico Hulkenberg. Probeer het aan de buitenkant. Lukt niet. Dan kan Jo weer kijken. Maar hier een betere exit hebben dan de Duitser. Proberen hier aan de buitenkant ernaast te zetten. En dat lukt. Half. Nu is het echt helemaal gelukt. Op naar Logan Sargeant. Volgens mij was het een Albon die helemaal achteraan reed. En maken daar een foutje. Hulkenberg kwam even terug. Maar is hier kansloos op de exit. Omdat wij de overtakenknop hebben aangezet. Ronde nummer 2. Als we daar Lance Stroll hebben die verdedigt die binnenkant. Kunnen er helaas niet voorbij. Dan naar de buitenkant kijken. Snelheid nog steeds meenemen hier aan de binnenkant. En dat lukt. Dat is P12. Goed gedaan. Op naar Esteban Ocon voor P11. Prima openingsrondes hier in Qatar. We rijden ook op de zachte band. Dus hebben meer snelheid dan de Fransman hier al aan de buitenkant. Misschien dan is die binnenste knik voor ons. Jazeker, maar schieten hier door. Ocon kan terugkomen. En hebben hier een betere exit. Kijken naar de buitenkant bij de Fransman. Dat lukt heel mooi. Jazeker, P11 is dus van ons. De volgende heet dan Pierre Gasly. Ronde nummer 4, als we daar dus bij Gasly zijn aanbeland voor een punt in de grote prijs. Kijken in de slipstream. Lukt daar net niet om hem aan de binnenkant neer te zetten. Dan hier een kortere lijn nemen en Gasly maakt een foutje. En wij dus naar P10. Een punt erbij voor ons. Goed gedaan. Nu is het op naar Yuki Tsunoda voor P9. Een heel snel circuit is dit. We moeten soms oppassen dat we geen track limit waarschuwing krijgen. Tsunoda op een seconde. Gasly op 3/10. Ronde nummer 6. Als we bij Tsunoda zijn aanbeland. Voor P9. Gasly al een seconde achter ons. Hebben hier DRS en slipstream. Hoeven de overtakenknop wel even aan te gooien om extra snelheid mee te nemen. En dat is P9. De pitwindow is open voor de mediumband. Nu op naar Lando Norris. Voor P8. Als dat kan. Als dat lukt. En als we daar de snelheid ervoor hebben. Prima race dus tot nu toe van ons. Waar blijft Richard Verschoor? Kan niet meekomen en Norris duikt naar binnen. En wij gaan proberen de overcut op Norris te laten slagen. Door een ronde langer door te rijden dan gepland. Ook Leclerc duikt naar binnen. Wij rijden dus nu op P7. 3,6 seconden is het gat naar Fernando Alonso. Voor P6. En dan duiken we dus naar binnen voor onze laatste pitstop van de dag. En de vraag is, komen wij voor of achter Lando nog eens de baan op? Die rijdt als laatste, zie ik. We moeten een goede stop hebben. Teken 2,4, een prima pitstop. 2,4 wou ik eigenlijk zeggen. Maar komen achter nog eens weer de baan op. Overcut heeft niet gewerkt. Jammer. P16 terug in het veld. Nu is het
zo hard mogelijk stampen voor de rest van de jongens die nog naar binnen moeten. Die kunnen de overtake misschien wel slagen op ons, omdat we op koude banden rijden. Die banden moeten dus op temperatuur komen. En dan hebben wij weer de snelste band van het veld. Mediumband dus. Onder nummer 13 is het, als we terug op P9 zijn, de overcut van die andere lui het niet gewerkt. Terwijl het daar geel is in sector 1, omdat Nick de Vries daar gaat uitvallen volgens mij. Nick de Vries valt stil in de grootprijs van Qatar. Moet hem daar staken en wij gaan daar een beetje wijd. Heel erg wijd zelfs. Jazeker, de Vries uitvaller nummer 1 in de grote prijs. 0 punten voor de Nederlander. Verstappen zit achter George Russell. Lewis Hamilton leidt de wedstrijd comfortabel aan kop. Doet goede zaken zo in het rijdersklassement. Want Verstappen en Hamilton knokken nog voor die wereldtitel. Hier dus wat er is gebeurd met Nick de Vries. En zo viel hij uit in de grote prijs. Jammer voor hem. Onder nummer 20. En Lewis Hamilton wint de grote prijs van Qatar. George Russell P2, Verstappen P3. Verliest belangrijke punten naar die wereldtitel toe. Wij komen zometeen thuis op P9 in een prima race van ons. Goed gedaan, pakken twee belangrijke punten. Gasly pakt toch nog een punt. Dat betekent dat met nog twee rondes te gaan, wij één puntje achter Gasly staan. Dus dat wordt nog heel close tussen ons tweeën. Maar goed, eerst het resultaat. Goed vieren met het team. Alright, race over. Take care of the car on the way in. Has been some contest out there tonight. The fans are going wild for their champions under the desert night sky. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think? I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks. So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot. A well-earned victory for Mercedes. Nou, hier ben dan dus de uitslag van de wedstrijd. Lewis Hamilton wint de hoofdrace en pakt de snelste race van het punt. Russell naar P2, Verstappen derde. En wij dus naar P9. En krijgen Drive of the Day. Goed gedaan. Een prima race van ons. Vertrokken dus op P... Nou, was het 21 of P20, weet ik zo niet zeker. P19 dus, daar zie ik het staan. Pakken dus twee belangrijke punten. Gasly pakt ook een punt. Dat betekent dat het verschil nog maar één punt is tussen ons tweeën. Verstappen en Hamilton. Het verschil is nu 21 punten. En Gasly en mezelf dus op een punt. Verschil. Verstappen en Hamilton dus knokken nog samen voor die wereldtitel. Wij moeten hopen dat we volgend jaar kunnen gaan meedoen. Maar goed, rivaliteit breekt daar met mezelf en Esteban Ocon. 5 tegenover 5. Staan dus gelijk. En de team acclaim is ook gewoon goed. Team is dus level 14. Wij zijn bijna level 10. En de score is al level 10. Beide sponsoren dus binnen gehaald. $282,68.000 erbij. De score heeft helaas 10k misgelopen. $115.000 erbij. In totaal is het $3,49 miljoen. Dus zodra het contract bij Verschoor afloopt, kunnen we gaan kijken of we hem kunnen gaan verlengen. Of dat we iemand anders kunnen gaan kiezen.
Maar goed, ik ga deze video afronden, mensen. Ik hoop dat jij genoten van deze grote prijs. Heb je genoten, beloon dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de aflevering dan. En vertel me ook waarom jij niet leuk vindt met trouwens nieuw op mijn gamekanaal. Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 23 My Team Kremlin content. Elke zaterdag en zondag om 1 uur een video. Dus zet ook gelijk dat belletje aan, zodat je geen enkele race meer van me mist. En volg mij even op de sociale media. Mijn gebruikersnamen staan in de beschrijving. Dit was het dan, mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Ga verder met meer Formule 1 content. Tot de volgende keer.